Ja, ein bisschen. Es war nicht so interessant mit die Wattstra-Dinge da, wenn ich nie an Folgen. Das Ja. ist auch so ein lange Serie, das ihr am tun seid darüber. Ja, ich habe, und dann pack ich allein die offiziellen Dokumente. Dus, er zijn ook heel veel Nederlanders en die beschuldigen zich eraan dat ze maar gewoon gaan lopen fantaseren over wat er gebeurd is. Dat neem ik die mensen erg kwalijk. En dat ging ook de laatste keer met Wim Dankbaar. Daar heb ik zijn werk besproken. Ik vind het erg. Het is erg wat er gebeurd is met die vrouw. Het is ook erg wat de overheid, hoe ze daar lapzwanserig mee omgesprongen zijn. Maar het is ook erg dat je er rommelig over gaat praten. Ik vind het niet respectvol. Hij Dat vandaar dus. is het enige wat ik in feite uit die zendingen verstaan heb die je gedaan hebt, is van dat het een vrouw is die vermoord geweest is in 1998 of 99? 1999, ja. 1999, ja. Ja, also ich kijk, da zijn zoveel dingen over die man zou kunnen praten in die tijd. Ik denk nog een keer die in tijd terug, als ik nogmaals juist in België was, 1996 en die Dutroux-affaire. En hoe dat hier toen de krantenkoppen gehaald heeft. En dan doen ze zoiets als een witte mars. Ja. Marcheren met een paar 10.000 man door Brussel. En klagen een beetje. Maar niemand vraagt zich af waar achteraf die 27 getuigen in één keer gebleven zijn. Die allemaal in de zaak Dutroux verdwenen zijn. En niemand vraagt zich af waarom dat Dutroux in feite maar de uitvoerende hand van iemand was die het veel groter gepland heeft. Ja. En niet alleen in België, maar ik denk onder andere over heel de wereld min of meer hebben wij toch elke week krantenkoppen die spreken van de pedofilie-schandaal binnen de Romeins-Katholieke Kerk. De grootste pedofilie-organisatie in de wereld. Ja? Omwille van dat ze Idolatoren sein, zoals man dat in Engels zegt. Idolaters, ja? Idolaanbieders, Sonnenanbieders, die de Schepping voor de Schepper zetten. Ja, En dat wou ik net zeggen, ja. die dus geen enkel respect hebben voor de Heer die deze wereld gemaakt heeft. En de Heer zegt heel duidelijk wat hij met die mensen gaat doen. Ik vind Romeinen 1, het eerste boek het eerste kapitel van het boek Romeinen in de Bijbel, in het Nieuwe Testament, dat is zo waanzinnig goed, hè, man. Oh. Daar zouden we eens een keer over moeten gaan praten en Oh, die onze gaan we dan. dingen Ja, die we hier aan het doen dat vind ik zijn. goed, dat vind ik goed. Ja, het probleem is, ik heb natuurlijk geen Nederlandse Bijbel hier, want ik gebruik altijd de King Oh, James. dat maakt niet uit. Maar hier in Nederland, mijn dochter die kan echt ontzettend goed Engels bijvoorbeeld. En dat meisje is Ja? 16. Weet ik niet. Oh ja, met 16, ja, natuurlijk. Maar in landen gelijk Nederland en landen gelijk België hier ook. Hier krijgt de Engels al ingedrongen als je klein bent. In Duits, ik kan zeggen, als je in Duitsland bent, 60, 70% van de Duitsers die spreken geen woord Engels aan. Nog steeds niet. Oké. Dat is jammer. Ja, is het jammer. Aan de andere kant, ze spreken ook geen Duits niet meer, want dat wat zij Duits noemen, dat is geen Duits niet meer. Hè. De Duitse taal wordt verengeliseerd. Hè? En in Vlaanderen, in landen gelijk in Vlaanderen, maakte ja dat enorm mee. Vlaanderen heeft ja altijd al invloed gehad vanuit Frankrijk. Dat ze veel woorden gebruiken, gelijk allez en swat en pince en weet ik veel wat allemaal, die uit het Frans afkomstig zijn. Maar natuurlijk ook veel Anglicisme. In Duits noemt men dat Denglisch. Heb je al eens een keer gehoord? Denglisch? Denglisch, nee. Ja, van Engels, ne? Ja. Engels en Duits. Oh, Duitsch, oké. Denglisch, ne? Zo noemt men dat in feite, is die veranglicalisering de Duitse taal. En hier in België is dat niet anders. Hè? Vlaanderen heeft ja in feite geen eigen taal niet meer, want heeft zoveel invloeden van het Engelse en van het Franse, dat je hier en daar in feite nog een keer een Vlaams woord hoort, maar voor de rest is dat zoveel in Engels. Hè? Ja, en hier in Nederland is het. Ik maak de laatste fout tussen die en dat. Dat is een belangrijk onderscheid in Nederlands. Dus het is die jongen en dat meisje. Ja. En die tent en dat huisje of zo. Die en dat. Ja, ik vergiste me gewoon Dat eventjes. hebben we in Duits ook, hè? Der, die, das, hè? Die artikels, Ja, hè? ja, ja, ja. Ik maakte één vergissing. En mijn dochter die gelijk zo tat en de tat en de tat.
Je lijkt wel op die kinderen bij mij in de klas. Schitterend. En ik zei, ja, zo, hallo. Ja, ik bedoelde, stotterde, is leuk. Schitterend. Had je haar direct een beloning voor moeten geven. Oh, die krijgen ze altijd van mij. Complimentjes. Ik bedoel, dat ze dat direct opmaakt, dat vind ik fijn. Ja. Mijn dochter is erg goed in taal, dus nou, is ook gewoon kundig en ook heel lief met dieren. En praat heel zachtjes, is een heel fijn mens. Mm-hmm. Zoals vandaag nog hier. Eventjes. Hoe oud is hij? 16 of zoiets? 16, ja, bijna 17. 16, ja. Ja. Leuke leeftijd, hè? Ja, ze heeft een vriendje. Den eerste of zo? Ja, den eerste, ja. Ja, dat, ik mag hopen, degene. Die twee gaan erg leuk met elkaar om. Ja, ik heb ze nog nooit horen mopperen tegen elkaar. En ze schreeuwen nooit. En ze vullen elkaar altijd aan. En ja. Ja, ze knuffelen. Ja, daar zijn er 16-jarigen voor. Toch? Ja, uiteraard. Het is al 2 jaar bij elkaar. Dus, ja. Het is alleen maar spijtig dat de meeste mensen van vandaag, zeker de jongere mensen van vandaag, niet meer bijbels opgevoed worden. En dat ze geen respect meer hebben voor het huwelijk en voor de onthoudzaamheid voor het huwelijk. En dat ze zelfs geen besef niet meer hebben wat het huwelijk eigenlijk is, gelijk en wie bijbels bedoeld is. Hè? Ja. Dat vind ik persoonlijk daar erg aan. Hoor. Ja, dat is een mooie, goed. Maar goed, het zijn allemaal persoonlijke dingen. Tuurlijk. Ja. Ik kan alles wat we tot nu toe gezegd hebben ook gewoon ervoor laten. Of ik ga nu een intro geven. En dan mag jij beginnen. Maar je mag ook nu beginnen. Want we hebben dus gewoon... Gelijk dat jij wilt. Ik bedoel, precies, waarom zou je dat wat mij betreft denderen gewoon door. Want ik schaam me nergens voor. We hebben niks te verbergen. Absoluut. Perry, daar ben ik 100% met je eens, man. Ja. Van zodra dat een telefoon begint en jij zegt van ik druk op de opnameknop. Weet ik, dat mag voor mij allemaal openbaar. Ik heb daar geen enkel probleem mee. Precies, fijn. Ik ik heb jou toen een aantal punten gestuurd. En, ja, 2. Ja, nee, ik bedoel, ja, precies. Maar dat waren de 2 van 7 punten die ik eerder had gestuurd. Mm-hmm. En we zijn toen gebleven bij Lorenzo Ricci. Ja, daar zijn we toch een beetje intensief, dacht ik. Hopelijk voor onze luisteraars intensief genoeg op ingegaan dat zij begrijpen dat in feite de Bijbelprofetieën vervuld werden door de handelingen van Lorenzo Ricci. Luister, als ik zeg van dat was allemaal gepland door Lorenzo Ricci, die Säkularisatie van de Orde van de Jesuiten met die Tijd van de verboden te maken 1773 en ze hier en daar davor uit Portugal en Spanje en dergelijke te laten buiten gooien. Als ik zoiets bedoel, dan bedoel ik dat het leidt natuurlijk uiteindelijk allemaal daartoe dat Gods plannen vervuld worden, die hij al in feite voor het begin van deze aarde sowieso al neergeschreven heeft. Hè? Of die John neergepent heeft in het boek van de Openbaring. Ja. Ja, we spreken dan in feite over die tijd van de 13e, Openbaring kapitel 13. Aha. Dat het eerste beest een dodelijke wond krijgt en in een keer een tweede beest opkomt. Hè? En uiteraard, daarvoor moest dus de Verenigde Staten van Amerika opgericht worden. Ja. En dat kan alleen maar een beest zijn, gelijk in de Bijbel staat. Een lam dat spreekt als een draak, als dat opgericht wordt met een katholieke achtergrond. Het kan alleen maar het eerste beest vervangen als het zelf een beest is. Ja. Voilà. En dat zien veel mensen niet in, hè? Die vele Amerikanen die zeggen van wij zijn protestants. Da. Ja, waar zeiden jij nog protestants? Kijk een keer naar je Supreme Court. Hè? De bovenste gerechtshof van de Amerikanen, daar zitten momenteel 6 katholieken, 3 joden, minstens 3 leden van de Council on Foreign Relations en minstens 2 leden van Opus Dei. Ah, oh, dat is ook Opus Dei. Even voor de luisteraars, leg het maar uit. Want Opus Dei en de Jesuiten, dat ligt ja, dus, bij elkaar, hè? Ja, dus de Jesuiten is een orde van de Romeins-Katholieke Kerk, een monnikenorde, maar niet gelijk de Dominicanas en de Franciscen, opgericht gelijk een orde die in abdijen werkt en dergelijke dingen meer, en die een abt als voorstaande heeft, maar opgericht als militaire orde, onder de
onder de pauselijke bull, Regimini Militantis Ecclesiae. Daar kun je overal op Vaticaanse websites en Vaticaanse en katholieke encyclopedias nakijken. Dat is niet ik die dat zegt, dat zijn zij zelf. Ja. En deze orde werd opgericht in 1540. Eigenlijk werd hem opgericht in 1534 door Ignatius Loyola en zijn kompanen. Ja, ja, ja. Maar hij kreeg officiële herkenning en toelating van de Romeins-Katholieke Kerk door paus Paul III, 1540. Ja. En binnen deze organisatie zijn verschillende geheimorganisaties die daaruit opgericht zijn. En een van de meest extreme geheimorganisaties binnen de orde van de Jezuïten is Opus Dei. Precies. En Opus Dei heeft een pauselijke uitzonderings... hoe zeg je dat? Status? Ja, een uitzonderlijke status gekregen dat ze bepaalde dingen mogen doen die andere priesterordes niet mogen doen. Oké. Okay. Ja? En zoals bijvoorbeeld de Jezuïten ook. De Jezuïten mogen alles doen bijvoorbeeld behalve trouwen. Ja, ze mogen geen trouw doen, maar voor de rest die sacramenten en zo mogen ze allemaal doen. En dus met Opus Dei heb je ook zo van die dingen. Maar Opus Dei is, daar zegt hij allemaal van, ja, maar dat is allemaal niet zo erg. Wat vertelt hem dan niet? Wat is dan zo erg aan Opus Dei? Maar Opus Dei, die leden van Opus Dei, verplichten zichzelf tot zelfverminking. Ik heb die film gezien van Dan Brown. Waarschijnlijk, ik weet niet. Ik weet niet of dat daar van Dan Brown is, maar dus, ze moeten zich bijvoorbeeld... Komt iemand voor met een scène van... welke film was, ik heb nog met mijn dochter gekeken. En er zit ook zo'n Opus Dei, iemand zit zichzelf echt met bloed. Heel erg, heel raar. Het gaat over zelfkeizelingen. Ja. Is dat het woord wat je gebruikt in Nederland? Ja, zelfkastijding. Zelfkastijding, dank u. Ja, dat is Perry. Sorry, mijn Vlaams is niet zo perfect, hè, maar... We verstaan u wel, hoor. Goed. Dus dat is die zelfkastijding. Dus die moeten bijvoorbeeld een soort riem, ja, op hun bovenbeen, hè, mm-hmm, om hun bovenbeen leggen, met draden en prikken naar binnen gericht, en moeten dus constant die pijn voelen, de hele dag door, als ze aan het lopen zijn, aan het gaan zijn en dergelijke. Ze moeten zich met de sfeer van achter op de rug gaan kletsen, als zelfkastijding en dergelijke dingen meer. Ja. En dat allemaal dus om in feite door God gerechtvaardigd te gaan worden, hè? Zoals ze dat leren. Hè? Zoals de Romeins-Katholieke Kerk dat altijd leert, van dat je alleen maar rechtmatig wordt door werken. Hm? Exact. Waar de Bijbel heel duidelijk zegt van... door het geloof, door het vertrouwen in God, zeide jij gered, en dat niet door werken, dat niemand zich roeme. Hè? Ja. Zo ongeveer is dat vertaald. Ja, dat zeg je heel goed. Dat is, zoals ik dat even kan doen, dat is zo ongeveer te zeggen. Dus ja, ik heb een weekend met een paar vrienden, zaterdag heb ik altijd een Bijbelstudie met Tom Fress en Brett Norman, daar zijn ze een paar weken ook mee bij. Oké, leuk. En we hebben een heel leuke Bijbelstudie gedaan. En zijn we veel dingen aan het praten geweest. En nu ben ik spijtig nog mijn draad kwijt, wat ik eigenlijk wilde zeggen over deze Bijbelstudie. Ja, maar dat maakt niet uit. Gaan we lekker door. Ik had een punt, maar het is weg, sorry. Maar in elk geval, dat was heel leuk op een zaterdagavond, dan meer dan 3 uur met gelijkgezinden in de Bijbel te kunnen gaan lezen. En we zijn door het boek van de Romeinen gegaan. We zitten daar nu in kapitel 6, dat hebben wij afgesloten. En nu moeten we volgende keer kapitel 7 doen. Of nee, we hebben kapitel 7 gedaan, we moeten volgende keer kapitel 8 doen. En wij waren juist aan het praten over Romeinen kapitel 1, omdat Romeinen kapitel 1 is zoiets van belangrijk om... Dat wat wij eventjes aangehaald hebben, heel kort aangehaald hebben, te verstaan dat men niet de schepping voor de schepper mag zetten. Ja. In Romeinen 1 wordt verklaard waar sodomie vandaan komt. En om het eens een keer eventjes politiek correct uit te drukken voor die paar mensen die dat per se gaan willen, en of dat ze misschien ook de term sodomieten niet verstaan. Als je homoseksualiteit uit deze wereld wil helpen, dan moet je gewoon Romeinen kapitel 1 lezen.
En dan moet je begrijpen dat je geen zonsaanbidding, geen idoolaanbidding mag doen. Want God zegt het heel duidelijk daarmee in Romeinen 1. Ik kan dat hier eens eventjes een keer zien. Ik weet niet of dat ik dat hier... Ga maar door. Hier direct vind. Hè? Vers 20 bijvoorbeeld is heel interessant, maar dat is nog niet... hij zegt dat hier met een reprobate mind. Dat is in een van die latere dingen komt. Dat zegt hier... God gaat hen overgeven aan een reprobate mind. En dat is heel duidelijk. Ik bedoel, ja, het is misschien interessanter als we een keer dat hele kapitel gaan lezen. Ja, dat lijkt me beter. Als je uitzoeken. Ik weet niet, heb je zin om dat nu te doen? Of wil je graag verder met die die jij voorgesteld hebt? Want daar waren ook leuke dingen. Alleen ken ik niet zoveel over dat boek van Avro Manhattan dat jij voorgesteld hebt. Want ik weet dat hij dat boek geschreven heeft. Ik weet waarover dat gaat. Want Tom Fress heeft daar enkele dingen over verteld. Want die heeft het in First Amendment Radio heeft hij met gelezen in de tijd. Gelezen en besproken. Maar ik heb zelf de tijd nooit niet gehad om dat boek Vietnam, Why Did We Go? Waarover we spreken voor onze luisteraars even. Ja. Om te verstaan van Avro Manhattan. Ja. Avro Manhattan die in minstens 8-9 fantastische boeken geschreven heeft in de midden tot het einde van de verleden eeuw, van de 20e eeuw. Een Malteser ritter. En nog een ridder van andere ordes, maar niet des te min heeft hij fantastische, fantastische boeken geschreven. Daar echt van. Dus wil je het daar graag over hebben? Of? Ja, maar ik zou het graag, om het in het historisch perspectief te houden. We hebben Lorenzo Rizzi afgesloten. Mm-hmm. En ook verteld hoe hij dus betrokken was bij die 1776 in Amerika. Dat hij helemaal niet dood was. Nee. Maar dat hij daar opdook en gewoon lekker ging... Mm-hmm. Nou, we hebben het nog niet gehad over de Franse Revolutie, want dat is ook beren interessant. Ja, en direct een aansluiting, hè? Direct een aansluiting van de oprichting van de... En daarnaast hadden ze eigenlijk de moorden op die Amerikaanse presidenten. Nou, waar wil je hem oppakken? Misschien wil je bij de Franse Revolutie beginnen? Nou ja, dan weet je gewoon wat je ervan weet, hè? Niet dat je alle details weet. Maar... Ja, nee, natuurlijk. Je weet nu alle details van alles. Ik bedoel, ik ben maar een hobbyhistoricist, weet je. Ik ook. Ik ben een van die mannen over die Tapersorsi in zijn boek toen geschreven heeft. En Rulers of Evil. Dat boek heb ik ja compleet op mijn kanaal, Joggler66, heb ik dat ja toen gelezen. Ja. En misschien zal ik eens eventjes een keer de quote uithalen, wat hij gezegd heeft in zijn boek, want ik weet altijd waar ik het heb, en dan zoek ik het liever eventjes een keer op, in plaats van dat te proberen dat op mijn eigen te gaan zeggen. Op pagina's 73 en 74 in Tapersorsi's boek Rulers of Evil, dat gepubliceerd werd tegen 2001 of zoiets, ten einde geschreven, 96, en dan ergens in die tijd werd het gepubliceerd. Op pagina 73 en 74 zegt hij, quote, "Most colleges today are turning out graduates who have studied little or no history. In 1914, 90% of America's elite colleges required history. In 1939 and 1964, more than 50% did. By 1996, dat is dus de tijd wanneer dat boek gedaan was met schrijven, only one of the 50 best schools offered a required history course. The day is approaching, perhaps, when the only historians will be amateurs who study history as self-help, who examine the past in order to make sense of the present and not to be caught unprepared by the future." Unquote. That's a loco. Dus als we dat eventjes een keer willen vertalen naar het Nederlands, is het in feite niet zo moeilijk om te gaan doen, dan schrijft hij hier, de meeste colleges, dus dat zijn hogescholen, vandaag spuwen graduaten uit, dus mensen die afgestudeerd zijn daarvan, die weinig of geen enkele historie gestudeerd hebben. Ja. In 1914 hebben 90% van Amerikaanse elite hogescholen een verplichte geschiedeniscursus gehad. Ja. In 1939 en 1964 nog altijd meer dan 50%. Ja. Maar in 1996 heeft maar één van de 50 beste scholen landwijd een
een verplichte historische of geschiedeniskurs aangeboden. De dag is waarschijnlijk aan het komen. Als de enige historicus amateurs zullen zijn die historie studeren als zelfhulp om het verleden te examineren, te onderzoeken, ja. Om te proberen een zin te maken van wat in de tegenwoordige tijd gebeurt en dat zij niet ongeprepareerd, onvoorbereid gepakt worden voor wat in de toekomst gaat gebeuren. Ja. Zo ongeveer kan man dat vertalen. En het leuke hierbij vind ik, waar we eventjes rekening mee moeten houden, luister eens goed. 1914 90%, 1939 en 1964 50%. Dus we spreken tussen 1914 en 1939 over hoeveel jaar, Perry? Hallo, dus ook 30 jaar. 25. Oké. Okay. 1914 tot 1939. Ja. En van 1939 tot 1964, over hoeveel jaar, Perry? 25. Terug, 25. Precies. En waarom is dat zo belangrijk, eventjes die 25 uit te rekenen daartussen? Als je ziet hoe dat ze binnen de 25 jaar, telkens in stappen van 25 jaar, hoe dat ze daar het opleidingssysteem aan het veranderen zijn. Ja, ja, ja. 25 jaar is daarom zo belangrijk, Perry, omwille van dat 25 jaar één generatie is. Dus wat de ene generatie nog aangeleerd heeft gekregen, heeft de volgende generatie al niet meer gehad. Ja. En die generatie daarop, en die generatie daarop. Als je dan gaat van 1914 naar 1996, dan spreek je hier over 82 jaar, dat gaat nu met die 25 jaar eventjes niet op. Ja. Maar uiteindelijk komt het bijna neer op bijna 100 jaar, laat ons zeggen. Ja. Ja, want in 2014 zal het waarschijnlijk niet veel anders geweest zijn als in 1996, maar een van de 50 beste scholen die dat offereert, die dat aanbiedt. Dan gaan we dus in feite van 90% van op 10% naar elke school, naar minder dan 10% van alle scholen die het nog aanbiedt. Ja. In 100 jaar tijd. Ja, ja. En dat noemt men the deliberate dumping down of America. Yes, van Charlotte Isherwood. Charlotte Isherwood heeft daar een schitterend boek over geschreven. Ja. Waar ik ingekeken heb, want ik op mijn computer heb als pdf, maar ik heb het nooit niet volledig gelezen. Maar met veel zo'n dingen is het ook niet nodig dat je alles leest om te begrijpen waarover het gaat. Hè? Nou ja, ik zal je vertellen. Ik was voor evaluatiegesprek op, dat heet primair onderwijs. Mijn dochter was 8 of 9 of zo. Mm-hmm. En alles ging goed, behalve ze had een achterstand met rekenen. Mm-hmm. En er werd er gezegd van ja, jullie dochter heeft waarschijnlijk gewoon behoefte aan het echte rekenonderwijs. En dat geven wij niet meer. Ah ja, ja. Ja, en dan zei ik, oké, wat gaan we eraan doen? Nou zei ze, je moet gewoon met je dochter moet je de tafels gaan doen. Hmm. Gewoon 1 keer 2 is 2, 2 keer 2 is 4. En alles maar repeteren. En dan lukt het er wel. Hmm. Maar zij gingen dat niet doen. Ah nee, vandaag gaan ze in tweede graad al een keer de rekenmachine uithalen. Ja. En de kinderen weten nog hoe dat ze digitale moeten intippen, maar hoe dat ze zelf op die resultaten komen, is hun volledig vreemd. Ja. Ik weet nog dat als ik toen naar school ging, dat is nu ondertussen wel een tijd geleden, maar ik ben in 72 ben ik ingeschoold geweest. En dus de eerste 4 jaar grondschule in Duitsland dan gehad, hè, die eerste 4 jaar gehad. Da was Rekenen bei uns noch hoch angeschrieben. Und ich hatte, wir waren mit 3 Mann in der Klasse, 3 Jungs, die tegen elkaar wetteiverten, wie der schnellste Rekenaar was. Dus ja. Da war auch die Frage von 8x7, 7x6, 3x4, 2x16, 3x17, so von die Frage. Knall, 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 die eine Frage nach den anderen, um mit rapst möglich die Antwort zu geben. Und wir 3 waren alle mal ungefähr even rap. Und all die anderen, die keken so nach uns von, Maar als het dan later. Als ik dan later in de school ging, vanaf mijn 10e, dus vanaf de 5e klas, ja. Daar begon dat met wiskunde. Aha. En daar snapte ik geen bal van. En daar snap ik vandaag de dag nog altijd geen bal van. Oh. En weet je wat het probleem is? Ja. Aan wel dat rekenen, wat we de eerste jaren gedaan hebben, dat is gebaseerd op de Bijbel. Dat is basisleren wat je moet hebben. Dat wiskundige doel wat dat ze hebben, dat komt uit Griekenland. Ja.
nee, niet per se natuurlijk. Hè, maar... Wel, Pythagoras onder andere. De zin van Pythagoras, a kwadraat plus b kwadraat is c kwadraat. Ja, maar het is... Driehoekswinkelleer en al die dingen, dat is allemaal uit Griekenland. Ja, dat is allemaal gnostische leer. Ik ga daarmee niet zeggen dat alles van wiskunde duivels is. Dat lijkt me niet, nee. Daar is een verschil daarbij, want ik heb duidelijk gemerkt vanaf het ogenblik dat zoiets geleerd wordt, heb ik er geen bal niet meer van verstaan. En daarvoor was alles duidelijk voor mij. Wiskunde is moeilijk. Wat ik zelf... ik heb de landbouwhogeschool gedaan. In Wageningen. En wat ik ontzettend interessant vond... was statistiek. Mm-hmm. Dus je gaat allerlei dingen waarnemen. Ga je meten. Ga je cijfertjes geven. Maar wat is het dan? Is A beter dan B? En dan ga je altijd spreken over kansen. Van waarschijnlijk is dit beter dan dat. Kansberekeningen. Want iedereen kan wel zeggen van... oh, het is de derde keer dat ik met mijn dobbelsteen een 6 gooi. Ik breng hem terug naar de winkel. Ja. Maar dat hoeft helemaal geen probleem te zijn. Aan de andere kant kan je dus ook... als je die statistische kennis hebt, als je dat leuk vindt... kan je ook zien wat onzin is en wat... ja. Bijvoorbeeld roken is niet dodelijk. Ja, maar we dwalen af. Kom op. Pak hem eens even op weer. Waar zullen we oppakken? Bij de Franse Revolutie even terug dan? Bij de Franse Revolutie, ja. Dus aansluitend in feite aan de Amerikaanse Revolutie, die in 1776 begonnen, heb je dan 13 jaar later, 1789, heb je dan de Franse Revolutie. Ja. Just op dat ogenblik, als de Amerikanen hun oorlog beëindigen en de Verenigde Staten van Amerika uitgeroepen worden, want dat was in 1789. George Washington werd de eerste president van de Verenigde Staten in 1789. En op dat moment begon de Franse Revolutie. En op dat moment begon de Franse Revolutie. Nu, de Franse Revolutie is geïnitieerd door de op dat ogenblik zogezegd verboden Jezuïten. Ja. En het was payback. Payback, dat betekent verrekening of zo. Ja, ik betaal je terug voor wat je mij aangedaan hebt. Ja. De Jesuiten gaan nooit vergeten en nooit vergeven. En ze betalen altijd terug van wat ze gekregen hebben. Ja. En omwille van dat Frankrijk, in de eerste plaats, dat gaat nog veel verder terug, dan moeten we al teruggaan naar 1307, waar in Frankrijk toen de Tempelridders verboden waren. En in Frankrijk de Tempelridders allemaal vastgenomen werden. En de Monet, die... Zwarte Vrijdag, Black Friday. Ja, dat was 13 oktober 1307. Ja, wat denk je waarom dat die mensen vandaag altijd zeggen van vrijdag de 13e is een ongeluksdag? Ja. Dat komt alleen maar daar vandaan. Dus dat heeft niks met bijgeloof te doen of zo. Dat heeft gewoon daarmee te doen dat het toen geïndoctrineerd werd, bij wijze van spreken, dat vrijdag de 13e ongeluksdag is, omdat het een dag is waar de Tempelridders vastgenomen werden. Ja. De Tempelridders waren toen de mensen, die sich bezig hielden met het bankensysteem, met het geldsysteem, die alles gerund hebben in de tijd. Ik ken trouwens persoonlijk een tempelier. Ja? Van een militaire tak dan. Best een aardige man hoor. Dus, maar die heeft gewoon als militair gewerkt voor de tempeliers. Ja, weet je, veel van die mannen die in dergelijke orde zitten, die hebben helemaal geen benul waarover het überhaupt gaat. Nee, helemaal niet. Dat is gelijk met die mensen in de vrijmetselaren. Ja. Als je een vrijmetselaar wordt, dan zijn er dan mensen die komen naar een derde graad en dan mogen ze zich Master Mason noemen. Hè? Meester vrijmetselaar. Nu ben ik het! Ik weet het allemaal! Ik ben zo'n toffe! Bla bla bla. En die hebben geen flauw idee waarover dat in feite gaat. Nee. Geen flauw idee. Ze hebben nog de naam Albert Pike ooit eens gehoord, nog de Vrijmetselaarsbijbel Morals and Dogma ooit al eens een keer ingekeken of gelezen. Maar ze weten allemaal waar het over gaat. Nee, ja. Hou op, laat me maar rust met zo'n. Ja, maar Jurk, maar zou jij Albert Snoek willen heten? Een Pike is een snoek. Dat is een grap. Dat is een Leo Trotsky of zo. Van, ja, of maar Jozef Stalin of zo. Je kunt over Albert Pike zeggen wat dat je wilt. Maar die mens sprak 16 talen vloeiend.
Oh, dat is de, ja, dat is leuk. Had hij wat te zeggen? Ja, ik weet niet, soms helpt het je niet eens, zelfs als je 20 talen spreekt, maar uiteindelijk moet je toch een keer je hoed daarvoor afnemen dat iemand die intelligentie ja, okay, dat ogenblik okay, om 16 okay, talen vloeiend ja, te kunnen gaan spreken. Ja, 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 precies. En de Jezuïten zijn daarom zo succesrijk, omdat zij ook altijd veel talen gaan spreken. Bijvoorbeeld Francis Xavier, die medeoprichter van de Jezuïten in de tijd met Loyola, die sprak ook verschillende talen en die was degene, die naar het Verre Oosten ging, naar Indië, naar China. Mhm. En die verbaasd was, als hem in China terechtkwam, dat hem daar ineens figuren zag, waar moeder-kind-aanbidding plaatsvond. Datzelfde wat zij thuis in Rome hadden. Nooit dat, maar dat nooit iemand van Rome eerder daar in China geweest is. Mhm. En ze hadden dat, en ze vonden daar dezelfde figuurtjes. En als ze naar Japan kwamen, in het begin van de 17e eeuw, ook. Hoe komt dat? Ah, wel, als je dan het boek leest, The Two Babylons van Alexander Hislop, dat ik in Duits gelezen heb, van Babylon naar Rome, ja, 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 dan leer je dat al deze religies, boeddhisme, hindoeïsme, shintoïsme, al die dingen die daar in het oosten aan het land lopen zijn, in Indië, China, Japan, noem maar op, dat die allemaal gelijk het katholicisme denzelfde oorsprong hebben, namelijk Babylon. Moeder en kind aanbieding, Semiramis en Tammuz. En de zonnegod. En de zonnegod, Nimrod. En Tammuz, de herincarneerde, de teruggeboren zonnegod. Ja? Dus na de dood van Nimrod is Semiramis zwanger door de zon, bij wijze van spreken, en brengt de zonnegod ter wereld, Tammuz. En in de Bijbel is enige keer beschreven in Ezekiel, in het boek van Ezekiel, dat de vrouwen weenden om Tammuz. Ja. Precies de reden waarom God daarvoor gezorgd heeft dat de Israëlieten, dat de Joden in de tijd, niet de Israëlieten, het waren alleen nog maar de Joden, die anderen waren al weg, naar Babylon moesten gaan. Als jij wilt aanbidden, gelijk de Babyloniërs, naar Babylonië zul je gaan. Ja. En ze gingen in de gevangenschap. Maar ja, ja, een interessant weetje is dat voor veel mensen kan weten. Dat is echt interessant. Dus dat Babylonische gebeuren, dat is als het ware helemaal gemetasteerd als een kanker of zo. Mm-hmm. En ze zijn zichzelf dus tegengekomen. Toen de Jezuïeten naar Azië gingen, kwamen ze daar dus de overblijfselen tegen van wat voorvaderen van hun eigen volk, hun eigen denkwijze, hadden achtergelaten met moeder-kindverering, bijvoorbeeld. Mm-hmm. Want dat is het punt, hè? Ja, en zie, daarom is het ook in feite zo gemakkelijk om tot een één-wereldreligie te komen. Omwille van dat al deze geloofssystemen, de moslims, de moslimen, die bidden Fatima aan. Mm-hmm. Ja? En Mohammed heeft gezegd dat Fatima de tweede hoogste vrouw is na Maria. Ja. Dat heeft Mohammed al gezegd. Dus zij accepteren Maria. En in die andere religies, boeddhisme en hindoeïsme, waar ze ook die moeder-kind aanbidding hebben, hebben ze in feite dus hetzelfde. Dus omwille van dat ze daar allemaal gelijk zijn, katholicisme, boeddhisme, hindoeïsme en islam, hebben ze dus dezelfde wortels. Daarom is het niet zo moeilijk dat zij hun dingen die ze niet gemeenschappelijk hebben, dat ze die eventjes overboord werpen en dat ze zich daarop concentreren wat ze gemeen hebben. En dat is precies dat wat Paus Franciscus en de Paus daarvoor, Benedikt, ik wil niet uitvallend worden met mijn woorden, maar je moet begrijpen dat Papst Benedikt XVI was 25 jaar voorzitter van de Geloofscongregatie. Dat is de nieuwe naam die ze gegeven hebben aan de Inquisitie. En als die dus als paus terugstapt in 2013, dan zetten ze de eerste jezuïet op die plaats die gezworen heeft de hoge eed van de jezuïeten. Dus daarin zie je met wat voor een wereldje dat wij daar bezig zijn, als man zich daar een beetje bezighoudt. Ja. Het is heel belangrijk dat wij dit bespreken. Want hier luisteren andere mensen naar. Er staat ook ergens in de Bijbel van, gij zult het kwaad niet bestrijden,
maar je zal het exposeren. De wraak is mij. Ga maar door. Ja, dus mijn punt was dat dus Benedict de Paus voor Franciscus hier in de geest van het Tweede Vaticaanse Concil, dat gelopen was tussen 1963 en 1965, in die geest daarvan, daarvoor zorgen dat we altijd alleen maar daarover spraken wat ons met elkaar verbindt, maar dat we niet daarover spreken wat ons van elkaar scheidt. Ja. En dat is natuurlijk heel simpel. Als je deze andere religies, deze andere mensengemaakte geloofssystemen, noem ik het eens een keer, moslim, also dus islam, hindoeïsme, boeddhisme en katholicisme neemt, want katholicisme is geen christendom, mensen. Het katholicisme heeft met het christendom zoveel te doen als jij met de zon ergens een paar honderd kilometer boven de aarde hier, namelijk absoluut niks. Ja. Dat is een andere zaak. Maar dus al deze religies, al deze mensengemaakte geloofssystemen hebben dezelfde oorsprong. En omwille van dat ze dezelfde oorsprong hebben, kunnen ze altijd over iets praten wat ze gemeen hebben. En dat separeert hun van bijbelgelovige christenen, die niks met hun gemeen hebben. Ja, want het christendom dicteert dat je hebt een relatie met de Heer via Jezus en de rest kan de pot op. Mm-hmm. Exact. We zijn nu bezig, we zijn op 3 kwartier. Bijna 3 kwartier. Ik wilde just een keer over die zin die je daar juist gezegd hebt ingaan, van dat beter exposeren. Dus dat is over Ephesians, Ephesier, of hoe je dat Vlaams noemt, kapitel 5, vers 11. And have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Ja? En reproof is verbeteren? Of wat? Reproof wil in feite zeggen van exposeren. Ja, exposeren, oké. Okay. Ja? Dus bewijs. Ja. Have no fellowship with the unfruitful works of darkness. Dus ga niet in één met de onvruchtbare werken van de donkerheid. Ja. Maar reprove them. Reprove, ja, als je nu die perfecte vertaling daarvan wilt hebben, dat is prima. Dan dat gaat dat nu niet doen. Dat is niet nodig. Dat is allemaal geen probleem. Dan gebruiken we even een keer Google Translate en dan knip ik dat hier een keer in. En dan zal ik zeggen van, dan wil dat zeggen, rügeln, verwijzen, maßregeln. Ja, als je Nederlands doet, dan gaat dat berispen, terechtwijzen, afkeuren, aanmerking maken. Ja, afkeuren, hè? Afkeuren, dus, ja. Afkeuren, hè? Dus hou je dan niet meer bezig, ja. Maar keur het af. Ja. En in feite ja ook, Dat hoort bij om het openbaar te maken, versta je? Ja. Dat wat de mensen vandaag de dag niet meer doen, daarom zeg men ja altijd zo van, als mensen bijeenkomen, 2 onderwerpen zijn altijd taboe. Politiek en religie. Uh-huh. Ja, maar nee, dat zijn die enige thema's over die ik het wil hebben. Dat zijn die enige onderwerpen over die ik het wil hebben. Ja. Want wat leuk. Ja. Niks anders is interessant. Alles andere is gewoon lege bla bla. Ja. Ja? Het gaat over niks anders. Je klinkt wel een beetje als Plato, hoor. Ja, ik weet, dat weet ik niet. Plato heeft daar ook gezegd, als je je niet bezighoudt met politiek, dan word je geregeerd door een stelletje idioten of zoiets. Ja, dat is waar dat hij dat gezegd heeft, want daarom klink ik nog lang niet gelijk Plato, want ik hou me ja niet bezig met politiek. Nee, ik maak een grapje. Met de religie. Ja, ik weet het wel. Ja. Ik weet het wel hoe je dat bedoelt. Als we over de politiek klappen. Ja. Kijk eens een keer met die verkiezingen, wat dan nu gebeurd is in de Verenigde Staten van Amerika. Verschrikkelijk. Ze hebben daar werkelijk die Donald Duck gekozen. Hè? Gelijk dat ze dat in 2000 al gezegd hebben in de aflevering van The Simpsons. Ja. Waar Lisa Simpson president was. Oh, zie eens wat ik van Trump overgenomen heb. Dus Trump was daarvoor president. Ja. Ik heb daar een spontane video gemaakt 3 dagen geleden over. Ik heb dat genoemd op mijn kanaal They Are Laughing At You. Ja, die heb ik gezien, vond ik erg leuk. Heb je dat gezien? Ja. Met dat beeld van dat dinner, waar is daar ze hebben daar zo'n dinner dat ze aan het geven zijn daar. Ja, ja, ja. Zo'n charity, weldadigheidsdiner. Een kardinaal of zo. $10.000 voor een plat moesten betalen of zoiets, voor een menu. Ja. En daar zat
In het midden zat Timothy Cardinal Dolan, de kardinaal van New York, die de Amerikaanse paus is. Rechts van hem zat Hillary Clinton. Links van hem zat Donald Trump. En alle drie waren ze aan het lachen tegen de sterren op. En ik plak dat beeld erin en noem dat video Zij lachen je uit. Absoluut. En jij begrijpt nog niet eens waarover het gaat. En dat video is ondertussen 800 keren bekeken in 3 dagen tijd. Dus heeft een schone, heeft een schone vaart genomen, dat video. En iedereen die het een keer wil zien, kan een keer op mijn kanaal terecht. They are laughing at you. Zoek het een keer op. Wat er daarmee gebeurt, weet je. En daar zijn veel mensen die dan ineens video's uitbrengen van, oh, wat gaat nu met Trump gebeuren? En Trump is zo'n prachtige protestant. En Trump gaat Amerika terugbrengen. Trump gaat Amerika terug vrijmaken. Ja, vrij van wat dan? De Amerikanen zijn zo dom. En dat zeg ik nu niet om ze te willen beledigen, want de Europeanen zijn even dom. De Amerikanen hebben geen flauw idee wie eigenlijk hun land überhaupt regeert. En Trump gaat tegen die regering niks doen, want hij is van die regering goedgekeurd. Anders was hij niet aan de macht. In de politiek gebeurt niets zonder dat het op voorhand gepland is, heeft een keer een heel belangrijke persoon die daarover wist gezegd. En die persoon heeft gelijk. Er wordt niemand nie gekozen die niet op voorhand gepland is. Dat klopt. Even terzijde. Ik heb hier een boek van een man. Sorry, ik moet even hoesten. En die heeft in België een universiteit naar zich vernoemd gekregen. Die heet Ilja Prigorjin. En die heeft ook een Nobelprijs gekregen voor de scheikunde. Heeft een boek geschreven, heet Orde uit Chaos. Erg interessant. Daarin stelt hij dus dat ze in de chemische wereld hebben vastgesteld dat je een substantie die een bepaalde natuurlijke vorm heeft wel uit balans kan brengen met elektriciteit of een bepaalde iets anders of zo. En dan gaat hij anders vibreren. Maar dat is dat is niet natuurlijk dus. Dat doe je, dat leg je op. En dat is de chaos. En dan krijg je dus daar een orde uit terug. En hij fulmineert ook in zijn boek als chemicus tegen de Verenigde Naties bijvoorbeeld. Want we zijn die lui mee bezig ons een beetje een orde op te leggen, dus uit onze natuurlijke vorm te brengen. Ja, hoe lang denk je dat je dat gaat volhouden? Idioot. Dat staat in zijn boek, ik citeer en parafraseer hem. Zeg maar. Mm-hmm. Hij is inmiddels dood, denk ik. Ik weet niet waar deze mensen met zo'n Donald Trump of zo, dat hij denkt, ik maak een Trump Tower en dan word ik happy. Ik weet echt niet waar die man mee bezig is. Ik vind het niet angstaanjagend hoor, of zo. Maar ik heb geen flauw benul waar hij mee bezig is. En ik weet ook helemaal niet waarom je blij moet zijn dat je Donald Trump hebt. Behalve dat ik dus dacht, van, ja, als je Hillary Clinton kiest, dat mensen zakt binnen 6 maanden door de hoeven heen. En wie krijg je dan? Krijg je Bill Clinton terug? Nou, Bill Clinton wilde ik echt niet meer hoor. Daar ben ik echt klaar mee. Nou, nu mag jij weer. Nou ja, of dat je Bill Clinton krijgt of Hillary Clinton, of dat speelt allemaal geen rol. Ik bedoel, wie ook altijd daar boven in die machtspositie staat, is een gecontroleerde pop. Ja. En je moet altijd kijken naar diegene die aan de stringen van de poppen aan trekken is. Dat is die persoon die belangrijk is. Maar die wil niemand niet zien, want die verbergt zich heel goed. Ja. De Romeins-Katholieke Kerk doet zich voor als een onbelangrijke, arme organisatie. De armste kerk ter wereld. Dabei is ze de rijkste organisatie in de hele wereld. Ja. Zij heeft al het echte geld, want zij verwalt, zij heeft onder haar hoede
Al dat fiat geld dat ze ons geeft, is een euro, is dat een euro hier in Europa, is dat een dollar in de Verenigde Staten van Amerika, het hele federale bankensysteem, opgezet door hen, het Federal Reserve System in 1913 opgezet door hen, is allemaal door agenten van de Vaticaan bezet. Hè? De Rothschilds, de Warburgs, de Morgans en dergelijke die ze hadden, dat zijn allemaal alleen maar poppen voor die mannen die erachter zitten. Hè? Over het algemeen de SMOM, de Sovereign Military Order of Malta, de Soevereine Militaire Orde van Malta, Malteser ridders, die dingen allemaal beheren. Dus zij hebben, waarom hebben ze in 1913 die Federal Reserve Bank op moeten richten? Aber omdat ze van 1914 tot 1945 de Tweede 30-jarige Oorlog wilden voeren en daarvoor hebben ze geld nodig. En zonder die bank konden ze dat geld niet uit het niks drukken. Daar konden ze dat doen. Ja. En daarom was dat zo noodzakelijk. En daarvoor moest dan eventjes een keer de Titanic zinken. En zo verder, en zo verder. Allee, we komen hier echt van het 100ste in het 1000ste. En we zijn in feite weer niet tot het onderwerp gekomen wat we wilden hebben. Maar ik vond het wel een interessant gesprek zover. Jawel, en we hebben nog een paar minuten. Kom op. We hebben nog een paar minuten, ja. Dus jij wilt het eigenlijk hebben over... Allee, wat heb jij me nu... Laten we er gewoon eentje... Met Lorenzo Ricci, waar we daar vandaan gingen. En de Franse Revolutie. De Franse Revolutie was dus in feite terugbetaling van de Jesuiten aan Frankrijk, aan het Franse volk, omwille van dat zij de Jesuiten buiten gesmeten hebben. En in plaats van het op een openbare religieuze manier te doen, hebben ze het gedaan op die manier van enlightenment. Ik weet niet hoe je dat in Nederland zegt, de lichtbringers, geïllumineerden, hoe zeg je dat? Ja, verlichten. De verlichte organisatie, ja. Dus ze hebben het niet over de religieuze weg gesmeten, maar ze hebben het over de New Age gesmeten, in feite. Maar vandaar als New Age betitelen, maar dat was in 1789, was dat de Illuminati-beweging. Ze hebben die koningen allemaal onthoofd in de tijd daar in Frankrijk. En er is heel veel bloed gefloten in de tijd. En als je dan eens een keer kijkt op het internet en je zoekt eens een keer naar de verkondiging van de mensenrechten die ze toen in Frankrijk gedaan hebben. Ah. En je zoekt eens een keer dat papier op, dan stelde je vast dat er daar lectorenbundels zijn, rechts en links daarvan. Fascies. Lectorenbundels, zo noemt het in Duits. Een Fascist noemt men het in Engels. Dat zijn deze route, deze staven met route, met een aks boven in het midden. Ja. Deze routenbundels, of hoe je dat noemt, die in de Amerikaanse Congress ook rechts en links van de speakerspult staan. Ja. Die je daar ziet staan. Dat is een Romeins machtssymbool. Ja, het is het samenbundelen van meerdere dingen. En dan maak je een bijl van. Ja, zo rieten, hè? En dan een bijl in het midden, een bijlkop dat daar in het midden uitkijkt. Ah, wel, en dat papier waar deze mensenrechten, deze human rights, hè, deze humanitaire rechten allemaal opgeschreven staan, die uit de Franse Revolutie komen, dat is rechts en links afgesloten, dat papier, met deze fasci. Ja? Ja. Dus daar weet je al direct waar het vandaan komt. Hè? Als je die symbolen kent, dan snapt je dat wel. Hè? Ja. En toen heeft Napoleon Bonaparte, die was er vlak daarna, toch? Hè? Die was vlak daarna, ja. En Napoleon Bonaparte kwam uit Corsica, het eiland waar de Jesuiten naartoe verbannen geweest zijn, zo gezegd. Aha. En uit dat eiland Corsica komt Napoleon. Napoleon was een minstens 32 graden, waarschijnlijk zelfs 33 graden hoge vrijmetselaar. En als je een beetje over de geschiedenis van de vrijmetselaars kent, dan weet je dat aan de top van de vrijmetselarij de Zwarte Paus staat. Aha. De generaal van de Jesuitenorde. Ja. Dus die commandeert niet alleen de Jesuiten en de Romeins-Katholieke Kerk in dat opzicht, maar ook de vrijmetselaars. Ja. En de vrijmetselaars, dat is een zin die Tom ooit een keer gezegd heeft, en ik denk niet dat hij het beter kan beschrijven als Tom dat in die ene zin gedaan heeft, Tom Fress. Aha. Tom Fress heeft gezegd, de vrijmetselarij is niets anders als de protestantse arm van de Jesuiten. Ja, die herinner ik. Ja. En ik denk niet dat men een betere zin kan bedenken om dit uit te drukken, om de mensen duidelijk te maken wat vrijmetselarij eigenlijk is. Want
doordat de zwarte paus, de generaal van de Jesuiten, aan de top van de vrijmetselaar staat, die ook aan de top van de katholieke kerk staat, ja, of tenminste de organisaties daarachter, al die pauselijke ridderordes en dergelijke dingen meer. Ja, dat wil dus zeggen, als ze alle twee dezelfde master hebben, dan dienen ze toch allemaal ook dezelfde master. Ja. En wie dient de zwarte paus? Wie dient de witte paus? De zwarte paus moet volgens de constituties van de Jesuiten, meer dan 500 keren beschreven in dat boek, zoek het op als je mij niet gelooft, moet van de leden van de orde van de Jesuiten geaccepteerd worden als vicarius filii Dei, als vicar of Christ, wil zeggen de plaatsvervanger van Jesus Christus hier op aarde. Titel die de witte paus zich aanneemt, de zwarte paus moet van alle leden van de Jesuiten op dezelfde manier geaccepteerd worden. En wie is de echte Vicar of Christ, wie ist der echte Verfanger von Jesus Christus hier auf Erde, als Jesus Christus hier nicht ist? Ich? Nee, ich weiß es nicht. Ja, niemand. Der Heilige Geist. Ja, okay. Jesus heeft gesagt, ich muss gehen, dass der Troster kann kommen. Ja. Er soll bei dir bleiben tot an het Ende von der Zeit. Als ich nicht gehe, kann er nicht kommen. Ja. Als Jesus hier ist, kann der Heilige Geist nicht hier sein. Jesus Christus ging op in den Himmel und der Heilige Geist kam nach beneden. Der Heilige Geist ist der Platzverfanger von Jesus Christus hier auf Erde. Nicht der Paus, nicht der zwarte Paus. Kein Mensch, aber der Heilige Geist. Ja. Der Heilige Geist, die im Bijbelgeloofige Christ begeleidt in alle seinen Studies, einem Verlichting geeft en Kennis geeft en echt Weten geeft, gebaseerd op de Bijbel, als hij de Bijbel studeert. Ik kan alleen maar inhaken. Heb je gezegd? Ja, ik heb het mooi gezegd. En dus de punt is dat wij op deze manier leren dat in welke geheimorganisatie je ook gaat, is dat een pauselijke ridderorde aan de ene kant, als je direct voor de katholieken stemt, of is dat de vrijmetselarij of een van hun aanhangende geheimorganisaties, dan speelt het geen rol of dat je bij de vrijmetselaars gaat, of dat je bij Skull and Bones gaat, of welke organisatie ook, want die zitten allemaal geïntegreerd in de vrijmetselarij. Bovenop heb je dezelfde hoofd. En deze Vicar of Christ hier op aarde, de witte paus en de zwarte paus, zijn niks anders als de plaatsvervangers van Satan, van de duivel. Absoluut. En iedereen die het niet gelezen heeft, kan ik maar de tip geven, binnenkort ga ik het op mijn kanaal publiceren. Het is al lang ingesproken, het gaat dan komen. De laatste video van mijn boeklezing van Babylon naar Rome, dus The Two Babylons van Alexander Hislop, dat laatste stukje, waar hij heel duidelijk maakt, en als je dat boek gelezen hebt, dan gaat het ermee akkoord, dat hij zegt, de paus, de zwarte paus, of allebei, ze zijn bezeten van den Teufel. Ze zijn bezeten van zijn spirit, van zijn geest. En ze doen zijn bidding. Ja, zonder meer. Zo simpel is het. En hebben allemaal de keuze welke geest wij willen volgen. Gaan we de geest van de duivel volgen, hier op aarde? Of gaan we de geest van de Heilige Geest, gaan we de geest van Jezus Christus en van onze Schepper Vader, gaan we die gaan volgen? Dat is die vraag die wij ons moeten stellen. En dat is de keuze die wij moeten maken in dit leven. En die keuze bepaalt waar dat je later naartoe gaat. En het is ook een keuze die wij andere mensen moeten gunnen. Ja, natuurlijk, maar we moeten hun vooral vertellen dat ze die keuze hebben, weet je? Want veel mensen kiezen de duivel, maar ze kiezen hem onbewust, omdat ze nog geen flauw idee hebben dat ze eigenlijk de duivel aan het kiezen zijn. Wel, dat is het slimste wat een duivel ooit gedaan heeft. De wereld overtuigen daarvan dat er niet bestaat. Ja. Ik zou iets grappigs vertellen. Gisteren was mijn dochter ook bij mij, met een vriend. En toen heb ik een uitzending gemaakt over haar middelbare school, die vlakbij zo'n vrijmetselarijsloge ligt. Dat zal wel toevallig zijn of zo. En stond er gewoon even bij stil bij al die seksuele toestanden die ze daar dus doen. Hè? In het kader van toneel. Het heet dan kunst of cultuur of zo. En dan moeten meisjes in korte rokjes. Dat nummer van La Belle. Van Voulez-vous coucher avec moi? Ce soir. Ik hoef voor jou niet te vertalen.
En mijn dochter die zat me zo'n beetje uit te lachen. Die zei, ach pa, maak je niet zo druk. Dat is op iedere school zo. Ja, en zij is niet zo. Ja, nee, zij is gewoon niet zo. Ze is gewoon zedig. Ze is gewoon rustig. Gewoon kalm. Ze houdt een neus gedijst of zo. En die kinderen zijn er ook hoor. Ik kwam trouwens, heb ik jou nu nog niet verteld. Ik kwam een pastoor tegen. Of een predikant. Een predikant. Dat was een jonge vrouw. En die had opleiding gehad in Groningen. En ze was in Arnhem hier voor weekend, studieweek of zo. En die zat dus op het terras van zo'n kroeg waar ik altijd kom. En dat was een leuk iemand. En gewoon vol van protestantisme. En ze zei ook gewoon gelijk, weet je waarom ik protestant ben? Nou, ik ben een vrouw. Wat dacht je daarvan? Een beetje vrouw die verstand heeft, die wordt niet katholiek. Heb je haar gevraagd wat dat ze protesteert? Ja. Zij was gewoon Lutheriaan. Ze wist precies waar Luther het over had. De katholieke kerk met die zogenaamde vrouwenverering. In de praktijk is dat vrouwenvernedering. En zij hoeft geen hoofddoek. Ze hoeft de kop niet te scheren. En je moest nog weten wat er meer geschoren wordt van die vrouwen. Nou ja, laat me daar eventjes een keer tussen komen, Perry. Ja, als een vrouw tegen mij zegt dat ze een pastoor is. En ze is een protestant. Dan is al een liegen. Nee, ik zeg nee. Oh, het woord pastoor. Was het zijn voorganger of zo? Ja, predikant, whatever. Welke naam je daar ook aan wilt geven. Als zij een prediker is, dan is ze aan het liegen. In de Bijbel is heel duidelijk gezegd hoe die hiërarchie eruit ziet. Jezus is het hoofd van de man en de man is het hoofd van de vrouw. En de vrouw mag niet prediken. En moet haar hoofd bedekt houden in de kerk, waarentegen de man zijn hoofd moet vrijmaken, omwille van dat de geest erin kan komen. Een vrouw die mij zegt dat ze predikant is en protestant is, is een vrouw die de Bijbel niet begrijpt, sorry. Nou ja, ik weet niet of ze echt tegen mij gezegd heeft dat ze predikant was, maar ze heeft tegen mij gezegd dat ze theologie gestudeerd heeft en dat ze bezig was met een werk over Luther. En ik vroeg aan, ja, ze kende Luther. En dat was een heel vrolijk, aardig iemand die heel openhartig was naar al die. Je moest eens weten wat voor tuig daar komt in die kroeg waar ik kom. Ja. Ik ga niet naar rijke luiskroeg of zo, daar heb ik ook geen geld voor. En er zit gewoon al dat tuig. En zij zat echt met iedereen te praten. En ze stond voor iedereen open. En ze had een rustgevende werking op die mensen op het terras. Ja, ik vond het, ik denk, Jurk vindt het wel leuk. Ja, ik weet niet of. Maar misschien niet. Nou ja, een vrouw die theologie studeert, zou in de eerste plaats eens een keer de Bijbel gaan studeren. Hè? Ik denk. Het probleem is, als je naar zo'n studies gaat, dan naar die seminaries, zoals dat in Engels noemt, naar die seminaren gaat, dan leer je alles mogelijke, behalve het woord van God, behalve de Bijbel. Nou, ik vind dat jij het. Jij legt dat zo mooi uit. Van je doet de Bijbel open. Je leest de eerste vers. En dat spreekt je aan. En dan lees je verder. Het is je eigen persoonlijke kennismaking met de Bijbel. Met wat daar staat. Dat is het moment. En het kan natuurlijk wel helpen dat iemand een stuk uitleg. Ik luister ook naar mensen die, jij ook, die gewoon een stuk uit de Bijbel voorlezen en daar een bespiegeling over geven. Dat het helpt ook. Dus in die zin mag zij dan toch ook dat wat zij mooi vindt in de Bijbel aan mensen vertellen. Natuurlijk mag ze vertellen wat ze mooi vindt over de Bijbel, dat heb ik jou ook niet gezegd. Maar het is een verschil om over de Bijbel te vertellen en over de Bijbel te debatteren. En het is een ander verschil, het is een andere zaak om de Bijbel te leren. En een vrouw is niet geordineerd vanuit God om dat te doen.
Een vrouw die dat doet, kent haar plaats niet. Sorry. Oké, ik vind het goed. Het is niet ik die dat zeg. Het is de Bijbel die het zegt. Maar mensen willen begrijpen de Bijbel al niet meer goed en willen ze grotendeels ook niet begrijpen. Dat is toch het probleem, Perry, als je probeert mensen wakker te maken, ze überhaupt wakker te schudden uit dit systeem. Op den ogenblik, als je daar een beetje in slaagt, kan je altijd tegen dezelfde problemen aanlopen terug. En dat is dat die mensen in één keer beseffen dat ze iets moeten opgeven. Dat ze zien of dat ze denken dat ze iets te verliezen hebben. Dat zeg je mooi. Dat ze zien dat ze iets te verliezen hebben. Zei je dat? Dat ze denken dat ze iets te verliezen hebben. Want dat probleem is, je komt met niks op deze aarde en je gaat met niks van deze aarde. Ja. Dus wat heb je dan eigenlijk? Een leven. De Bijbel zegt, where your heart is, there is your treasure also. Where your treasure is, there is your, where your heart is, there is your treasure also. Daar waar je hart is, daar is ook je schat. Ja. En dan kommen wir zurück nach Donald Trump, die seine Tower da am Bauen ist. The love of money is the root of all evil. Geld ist nicht der Wortel von all het Övel, maar de liefde voor geld is de wortel van all Övel. Thank you, brother. Ja. En waarvan houden de mensen hier op deze aarde? Van hun bezittingen, die ze kunnen kopen met geld. Dus ofwel houden ze van het geld, of ze houden van die bezittingen. En ze kunnen daar niet van loslaten. En dat is hun groot probleem. Pas als je dat kunt, kun je Jezus echt accepteren. Ja. Want Jezus heeft gezegd, geef alles weg. Ja, hij is toch de enige die ooit alles weggegeven heeft. Hij heeft zijn leven opgegeven. Hij heeft alles opgegeven voor ons. Ja. En daar zou ik het ook met jou over willen hebben, over de logische kant, de taalkundige kant van Jezus, de metafysische kant mag ik het ook noemen. Maar het is net alsof er toen een blikseminslag heeft plaatsgevonden of zo. Mm. Als dat niet was gebeurd, mijn vriend, hadden wij nog wel hier aan de telefoon kunnen zitten. Het is een hele grote impact is dat geweest. En wij zitten nu nog 2000 jaar daarna, zitten wij te bekomen van de schrik. Of de verbazing, of de... Hoe heet het op zijn Duits? We moeten nog steeds überraschung, we moeten nog steeds verwerken. Nou ja, dat Jezus ging komen en wat Jezus ging doen, mag voor een bijbelgelovige christ geen verrassing zijn, want het hele Oude Testament wijst op hem. Jawel, maar dat is aan zich. Dat is aan zich. Dat is trouwens Nederlands, hè? Mm-hmm. In het Nederlands mag je zeggen aan zich. Dat is schoon. Ja. Duitse redewendingen. Ja. Überhaupt. Aan zich, op zich. Überhaupt, dat hebben jullie wel gestolen, hè? je kent geen omlaut, hè? Inderdaad, ja. Wij zeggen überhaupt. Wij schrijven überhaupt. Ja. En nu ben ik van mijn punt af. Dat is niet erg, Perry. We zitten toch over het uur en je houdt het altijd kort op deze dingen. We zullen zeker nog een andere keer bijeenkomen. En toch zeker als die mensen ook al eens een keer zo lief willen zijn om eens een keer een commentaar achter te laten wat ze daarvan vinden van deze meningsuiting. Lieneke van der Hoeven van der Grijp, die heeft gereageerd op ons. Wees gegroet, ik ken je niet en ik ken je reactie niet. Ze ging via Facebook of... Facebook doe ik maar, niet aan mee. Okay, dat maakt ook helemaal niet uit. Maar we hebben dus één reageerder. Schoon. En zij is een getrouwde vrouw. Van der Hoeven van der Grijp. Dat moet ze gewoon... met een streepje, dat is een getrouwde vrouw. Mm-hmm. En zij zat een keer te mopperen over jou. Ah ja. En toen zei ik dus mond houden. Dat was zoiets. Beter luisteren.
En toen even later kreeg ik van haar een dingetje terug van ik heb goed geluisterd. En dan met een smiley erachter. Mm-hmm. Dus dat is, nou, we hebben er in ieder geval één. Dat is toch wel iets. Dat is toch wel iets, ja. Ja, ik had ook één op die video die ik op mijn kanaal opengemaakt heb van onze uiteenzettingen. Eén van die, ik denk dat dat was nieuwsuitzending nummer 100 of zo, waar het ging over Eric John Phelps en over Daniel. Dat heb, dat heb ik gepubliceerd op mijn kanaal. Tot nu toe alleen nog maar het enige, maar er komen nog andere, dat mag ik je beloven. Ik ga deze onder andere waarschijnlijk ook erop zetten. Leuk. Als de tijd daar rijp voor is. Maar daar heb ik één reactie gehad. Ik dacht van iemand die noemt op het YouTube-kanaal noemt die Kroijke. En ik wist niet dat die Nederlands was, maar dat was blijkbaar een Nederlandstalige. Want die zei van, ach leuk, de Jurk is een keer in Nederlands. Ja. Dus dat was die enige reactie daarop. Pas op, dat video is maar 150 keren bekeken, dus niet zo bijzonder veel, maar... ik heb daarbij geschreven in de beschrijvingsbox van als die mensen daar graag een keer hebben, dat ik dan nog van deze Nederlandstalige video's ga publiceren. Maar momenteel ben ik heel, heel, heel hard bezig met mijn Engels en Duitse dingen, met mijn boeklezingen. En daar gaan nog heel veel schone dingen komen. Hartstikke leuk, hartstikke leuk. Nou, jij zegt dat er weinig, maar op mijn eigen uitzendingen, als ik... Ja, ik heb op Marianne Vaatstra's score heb ik totaal iets van 500 als maximum of zo. Maar is dat een politiek onderwerp? Mm. Maar over gewoon, waar wij het over hadden, gewoon, dat doe ik ook zonder jou, ja, heb ik 10, 20 of zo. Het zijn wel mensen die ik dan persoonlijk ken. En die zijn dan geabonneerd. Het is gewoon, het viel me alleen op als ik op jouw video's kijk, dat er bijna nooit commentaren op staan. Nee. Ik vind het persoonlijk altijd leuk als ik iemand ken en ik bekijk zijn video's, dan probeer ik ook altijd een commentaar erbij te geven. En ook al is het maar een dank u wel dat je dat opgeladen hebt, dat je dat openbaar gemaakt hebt en dat je dat met ons wilt delen of zo. Dat is immer dat wat ik bedoel. Juist als je dan geen honderden of duizenden van kliks hebt op je video's, dan is dat een keer leuk als je die soort herkenning toch een keer krijgt. Dus in elk geval wil ik dan maar zeggen van ja, dat vind ik altijd leuk. Dat is ook een beetje een bevestiging daarvan dat dat werk wat we doen. Gewaardeerd wordt door die mensen. Ja. En de waardering kan duren. Het kan even duren voordat het gewaardeerd wordt. Mm-hmm. Als ik om me heen kijk, iedereen is zo druk en moe. En die gemtrails in de lucht. Het is echt een beetje drukkend allemaal. Hier in Arnhem is de middenstand dus helemaal pleiten. Dus het is gewoon behind the enemy lines of zo. Ja, en ik wilde helemaal niet vechten. Maar iedereen is een beetje bedrukt. En dan denk ik, nou, Perry, niet zeuren. Netjes dingen op een rijtje zetten. Ik archiveer ook alles. En ik pleur het wel weg. En mensen die horen het wel een keer en hopelijk moeten ze er een beetje om lachen. En tot die tijd ga ik er gewoon lekker mee door. Wat is dat nou? Ik laat me niet kisten. Zo kijk je er tegenaan. En er zijn er maar weinig kijkers. En ik merk gewoon dat als je maar langer wacht, kijken er uiteindelijk meer mensen. Echt hoor. Maar het duurt. Je moet gewoon geduld hebben. Ja. En dat wat goed is, dat zal boven blijven komen. Kijk, en al die rants van Alex Jones, hè. Bijvoorbeeld, ja, die zal niemand nooit meer luisteren. Het heeft geen enkele zin. Maar een gesprek zoals dit tussen jou en mij, dat kan voor een socioloog over 1000 jaar heel erg interessant zijn. Die dan bezig is met verbanden leggen of whatever. Die analyse 1000 jaar. Ik overdrijf misschien, maar ja, dat zal het maar 30 jaar zijn. Dat zal nog wel kunnen, maar 1000 jaar geef ik deze aarde natuurlijk niet meer. Oh nee? Wat denk jij dan? Natuurlijk. Wat ik denk, dat we in de tijd leven en dat met het 7000 jaar het Sabbatjaar komt en Jezus Christus terug gaat komen, onze Heer, eindelijk. Ja. Eindelijk. Hij gaat zich een beetje meer dan 2000 jaar in tijd laten, zoals je in dat parabel van de fariseer, van de dingen, van de Samariter kunt verstaan, waar dat hij
twee pence geeft aan de beheerder en zegt van dit betaal ik jou om voor hem te zorgen. En wat langer duurt, wat je meer krijgt omdat ik niet op tijd terugkom, dat betaal ik je als ik terugkom. Dat verwijst naar die 2000 jaar. En uiteraard is onze aarde iets, een kleine 6000 en jaar oud. Dus we gaan ergens een keer het 7000ste jaar in. En dat is volgens mij die tijd wanneer dat Jezus zal terugkomen. Ik ben geen tijdsetter, ik zeg ook geen jaar of zo, dergelijke daarmee bij. Maar het is ergens in die tijd. En ik geef deze aarde geen 200 jaar meer. Ja. Heb ik geen moeite mee hoor, want ik ben al tegen de 60. Zelfs al was je nog maar een klein kind, dan had je met 200 jaar nog geen moeite. Maar nee. Hartstikke leuk. Ik kijk er naar uit. Ik kijk er naar uit om eindelijk te mogen gaan slapen en bij de heropstanding mijn Heer eindelijk te zien. Ja. Ja, want deze. Ik heb. Ik heb een lied geschreven. Van zie, ik maak alles nieuw. Mm-hmm. Ik vind het een hele mooie uit het Nieuwe Testament. En dat komt. Dat komt. Dat kan niet anders. En dat was ook wat Ilya Prigogin, die Rus, hij is trouwens een Rus. En heeft dus een bel ergens in België, vast wel een Jezuïet of zo. Dat heeft hij ook gezegd. Je kan een systeem zo donker maken, zo disbalantisch maken, zo chaotisch maken als je wil. Maar er komt een orde uit terug, zonder meer. En die past in één keer omhoog. En wanneer dat is, ja. Hij zegt, dat is niet te voorspellen. Dat is de essentie van de chaostheorie, waar ik veel van weet. Mm. En dat klopt ook, het is niet te voorspellen. Maar het komt wel. Of we gaan allemaal, of het licht gaat uit. Maar ik kan me niet voorstellen dat onze vader denkt, ach, doe het licht maar uit. Dat geloof ik niet. Ik denk dat onze vader overal zijn eitjes, zijn parels, zeg maar, heeft verstopt. En dat hij op meerdere kansen gokt. Dat komt goed. Dat is het enige wat ik durf te geloven. En jij toch ook? Want al het andere word je alleen maar bang van. Ik heb mijn vrijheid gevonden in Jezus Christus, Perry. Hm. Mij maakt op deze aarde niks meer bang. Goed zo. Mooi. We moeten niet die vrezen die onze lichaam hier op aarde kan vernietigen, maar we moeten diegene vrezen die onze lichaam en onze ziel in de hel kan vernietigen. Dat is een goeie. Die heb ik ook. Ik weet niet of jij dat was die dat toen zei, maar deze heb ik eerder gehoord. In het Engels dan. Ja, yeah, don't fear him who can destroy the body here on earth, but him who can destroy body and soul in hell. Ja. Dat is uit de Bijbel geciteerd. Vraag me niet waar, maar ik weet dat het erin staat. Ja. Dus. En dat is de vrijheid met die Jezus ons, met die Jezus ons vrijmaakt hier op deze aarde. Dat we geen schrik moeten hebben van die dingen die hier gebeuren als we hem geaccepteerd hebben. Ja. Het is gelijk dat hij zelf gezegd heeft, weet je. Jezus heeft gezegd, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Jurk, ik wil het. Wil je even blijven hangen? En dan wil ik graag een afsluiting maken. Vind je dat goed? Jo, of heb je nog iets te zeggen? Nee, alleen maar bedankt aan die luisterares van jou, die daar die leuke commentaar via Facebook blijkbaar geschreven heeft. En ik Lieneke, hoop dat er mensen. Van de Roeven van de Grijp. Ja. Ja, als je dat een keer trager zegt, kan ik de naam ook herhalen. Maar nee, ik kan het niet perfect spellen. Die groeten van mij in elk geval aan haar en aan al onze luisteraars en kijkers die deze video of deze audio gaan bezien of beluisteren, waar dan ook. En ik wil gewoon daarmee eindigen om iedereen de tip te geven van als je naar de echte waarheid wilt, daar is maar één waarheid op deze aarde, dat is het woord van God en dat is te vinden in de Bijbel en dat boek.
deze gebruiksaanwijzing die de Heer ons, meegegeven heeft voor wat we hier op deze aarde moeten doen en niet moeten doen, die leidt ons door het hele leven en die zegt ons waar we vandaan komen, waarom we hier zijn en waar we naartoe gaan. En dat geeft ons rust. En lees de Bijbel, versta de Bijbel, geloof de Bijbel en geloof in God en geloof in Jezus Christus. En accepteer Jezus Christus als uw enige Heer die 2000 jaar geleden voor jou aan het kruis geslagen zijn bloed vergoten heeft voor de vergeving van jouw zonde. Accepteer hem en kom naar Jezus, zoals hij zei. En ik sluit dat graag in Engels af. I am the way, the truth and the life. And nobody comes to the Father but by me. En geloof Jezus en niet de Romeins-Katholieke Kerk die zegt dat je naar Jezus door Jezus naar de Vader komt, maar dat je naar Jezus alleen door Maria komt. Dat is een leugen. Uw persoonlijke relatie met Jezus Christus is het enige wat u in deze wereld kan leiden en kan redden. En daarmee zou ik afsluiten. Dankeschön, Herr Kliesman. Hey, luisteraars. Dit was het einde van het interview. Ontzettend fijn dat jullie hiernaar geluisterd hebben. En ik hoop dat jullie de volgende keer weer inhaken. Want de punten die we hadden staan over de geschiedenis. Want Jörg Kliesman weet heel erg veel. Ik ook, maar hij ook heel erg veel. En de volgende keer gaan we weer de geschiedenis induiken. En dan moeten jullie weer gaan luisteren. Moet je ons wel beloven. Want wij doen het niet voor de kat zijn staart. Nee, hartstikke leuk. Hey, dank jullie wel dat je geluisterd hebben. En dan ga ik nu op de stop record drukken. Auf Deutsch. Tschüss. Dag lievers.